Wij Nederlanders zijn vrij verwend als het aankomt op festivals. Maar ook hier in België hebben er zeker een aantal parels tussen zitten. Net zoals het festival van dit weekend. Want hier heb je meer dan 100 artiesten in 3 dagen op een van de prachtigste locaties uit ons zien. Dit is The Continent. The Continent. Continent is het grootste hardere-stijlen-festival van België. En dit jaar is het nog uitgebreider dan ooit. Dit jaar is ook het thema Island of Intensity. En dat wordt ondersteund met 6 verschillende stages. En artiesten zoals Headhunters, Sefa, Warface en nog heel veel meer. Ook het Ravensresort, de camping van de Continent, heeft een flinke upgrade gehad. Want in 2009 was het nog het allereerste weekendfestival binnen de hardere stijlen. En inmiddels verblijven hier bezoekers van over de hele wereld. We are all from France. Yeah, but I'm also from Senegal and he's from Uruguay. And we also have a North Korean in our team, but I'm not sure he will bring out his flag during the festival. Iedereen is lekker aan het zingen en schreeuwen en zo, dus ja, we hebben echt super veel zin in. Yeah, so we're very happy to be here because we love reggae music. Ja, het is meer de mensen zelf en de sfeer en de muziek en de licht, alles is gewoon echt perfect. We thought that jumping on reggae music would be very fun, so that's why we came here basically in the first place. En naar welke artiest kijk je het meest naar uit dit weekend? Sefa. Charlie Lonos and Mental Theo. Crazy Pussyfuckers. That we cast, the famous ones. If someone hasn't been to the continent yet, what would you say to them so they would go to the continent? To look at our shirts. The Continent. Ja, we staan hier met Marijn en hij werkt samen met de organisatie dag in dag uit om het grootste festival van België neer te zetten binnen de hardere stijlen. Hey Marijn, inmiddels is de pre-party van start gegaan. Wat doet het met je als al deze bezoekers zo het terrein op komen lopen? Ja, ik word gewoon blij. Even blij als de mensen die het terrein oplopen. We werken hier een heel jaar aan en ja, hoe dichterbij het komt, hoe spannender. En dan is het gewoon heel leuk als het moment daar is, dat de deuren open kunnen, alles klaar is en de mensen kunnen van gaan genieten van wat wij voorbereid hebben. Dus dat is wel een kick. Want hoe zou jij de Continent omschrijven? Het gezelligste hardstyle festival ter wereld. Ja, klinkt groots, maar Continent is gezellig omdat het niet te groot is. Waardoor je niet verloren loopt. Het heeft een family gevoel. Heel veel mensen, een heel groot percentage van de bezoekers blijven een heel weekend op de camping. Dus mensen leren elkaar ook echt kennen, maken nieuwe vrienden. En dat voel je gewoon terug in het festival. Er hangt een hele relaxe sfeer onder de bezoekers. Jullie doen ook ieder jaar ontzettend veel met het thema. Hoe uitzicht dat eigenlijk op het festival dit jaar? Ja, we kiezen ieder jaar een thema en de rode draad is wel dat de Continent, ons eiland, dat zeg maar de thuishaven is waar de hardstyle of harder styles liefhebbers jaarlijks vanuit alle hoeken naartoe trekken. Dit jaar de Island of Intensity is een beetje de vertaling van het gevoel, de intensiteit waarmee bezoekers hier een heel weekend losgaan. En dat vertalen we in de deco en de aankleding op het terrein. En in dit geval bij onze mainstage, die we de Powerplant genoemd hebben. En ja, dat is onze krachtcentrale, zeg maar de motor van het festival. Hier komt alle energie vandaan. En wat kunnen de bezoekers dit weekend gaan verwachten? Gezelligheid, lekker weer en heel veel feesten. Zoals alle jaren op de diverse stages hebben we de beste DJ's van het moment. En een heel dikke eindshow, zowel zaterdag als zondag. Dus vorig jaar moesten we het iets minder doen met de droogte. Konden we niet full power vuurwerk afsteken. Dus dat gaan we dit jaar inhalen. Dat zit dit jaar bij de Powerplant wel goed. Dat zit hier helemaal goed, ja. En qua artiesten, wat kunnen de bezoekers daarmee verwachten? Ik denk dat bijna alle grote namen hier zijn. Sefa, Dr. Peacock, Koen, Brandon Hart, Headhunters, Sub-Zero Project, The Tweakers, Mark with a K, noem maar op. In elk genre van de harde stijlen hebben we denk ik de helden van nu aanwezig. Na een heftige pre-party maken de Ravens hier op Ravens Resort zich alweer klaar voor een volwaardige festivaldag. Want hier met de raw workout en de poolparty wordt de batterij alweer volledig opgeladen voor de zaterdag van het festival. The Continent. De Continent heeft een enorme variatie aan hardere stijlen. Wat van freestyle tot aan hardcore, alles is hier te vinden. Bedenk daarbij ook nog eens de prachtige stages, een zieke eindshow, want in België weten ze wel raam met vuurwerk en natuurlijk een keiharde line-up. It's been 6 years since I've seen my friend from Paris. And once I told them I was coming in Paris, they told me right away, like, you gotta come to Continent, like, it's the best shit ever. Hoeveelste keer de Continent is voor jou?
Ik denk de 4e keer ondertussen, of de 5e keer. Tweede keer. Eerste keer. First time. Allereerste keer meneer. So we did 6,000 kilometers to come around here, bro. Nog bepaalde artiesten waar je het meest naar uitkijkt? Headhunters. Warface. Sub-Zero, Bizkate, ook Warface. Ja, toch morgen wel Brennan Hart wil ik graag zien. Hoe zou jij de continent omschrijven? Feest. Hardstyle. Ja, de sfeer is sowieso super gezellig. And seriously, it's great. Like, it's one of the best shit I ever done. The continent. Yes, we staan hier backstage bij de mainstage van de continent met de enige echte Mark Boyverkee. Mark, de continent moet voor jou aanvoelen als thuiskomen. Wat vind je nou van dit festival? Fantastisch leuk. Het is toch wel een van de, misschien wel het beste harddance festival in België. Dus elk jaar kijken we eruit en vind ik altijd een eer om te mogen draaien op de mainstage. Want wat maakt de continent nou zo uniek? Ja, ik vind de locatie is fantastisch. Dus het domein hier, Puinbroek in Wachtenbeek, is ja, ongelooflijk. En het zijn echt allemaal de harddance lovers die naar hier komen. En de sfeer is altijd uniek, mooie stages. Ja, het klopt, het plaatje klopt gewoon. Hey, je draait natuurlijk in Nederland, in België eigenlijk wel, ja, overal wel eens een beetje. Ja. Merk je ook echt verschillen tussen de festivals in België en Nederland? Of? Vroeger wel. Vroeger waren de Nederlanders iets gereserveerder. Maar tegenwoordig gaan die even naar het los dan de Belgen. Ik werk nog weinig verschil. In Nederland is het iets harder allemaal, is het iets rauwiger. Dan ga ik misschien ook iets meer naar de rauwere kant draaien. Terwijl ik wel mijn eigen stijl hou. In België is het meer take-jumping nog steeds. Maar eigenlijk qua sfeer en uitgelatenheid is het eigenlijk hetzelfde. En nou, je staat eigenlijk bijna op het punt om hier achter de draaitafels te kruipen van de mainstage. Ja. Wat kunnen de bezoekers verwachten? Ik heb een nieuw bootlegje gemaakt van DJ Snake, Loco Contigo. Ben ik heel benieuwd om te testen. En ja, we gaan er gewoon een gekhuis van maken. Hè. We gaan Chucky is erbij, My Brother from Another Mother. We gaan Circle Pit doen, links, rechts. Het moet één gekhuis worden. Hey, en de laatste tijd gaat het sowieso best wel goed met jou. Je staat overal ja, op de grootste stages ter wereld. Wat kunnen we de komende tijd van jou verwachten qua muziek? Ja, ik ben heel hard aan het produceren. Dat vraagt tijd, want ik wil niet zomaar iets uitbrengen om iets uit te brengen. Ik wil er echt werk en tijd in stoppen. Maar we zijn bezig aan nieuwe dingen. Ik ben heel veel dingen aan het maken, aan het schrijven. En ja, die zullen binnenkort wel verschijnen, maar we zullen wel zien. De zondag van de continent is aangebroken en natuurlijk gaat het feestje gewoon door. Want hier op het Ravens Resort zijn ze zich aan het klaarmaken voor een overvolle festivaldag. Dus laten we gauw even checken hoe het bij deze campingbezoekers gaat. Yeah, I'm having a good evening. I met you guys and I'm so happy. Ja, fucking vet. Ja? Ja. Kun je uitleggen waarom? Ja, gewoon de sfeer. This interviewer, this cameraman, oh the cameraman though, don't forget the cameraman. Give credits to the cameraman. Give credits to the cameraman, I agree. Ja, gewoon toch wel één harte familie. Hey heren, hoe is het tot nu toe? Wat heb je er al meegemaakt dit weekend? Echt zalig, veel toffe mensen ontmoet, gezellige sfeer. Iedereen stopt wel een keer om een praatje te komen maken. Het is echt een hele goede editie. Is het een beetje vol te houden zo op de camping? Kan je een beetje slapen bijvoorbeeld? Ik kan wel slapen, ja. Ja, ik slaap als een roosje. I slept 11 hours. It was the best night of my life. Even better than at home. Ja, best wel goed eigenlijk hè? Ja, een paar uurtjes, maar ja, dat is wel te doen hè. Ja, een beetje weinig slaap, maar als we willen kan het. At home I sleep like 7-8 hours. Here I sleep 12. This night I only sleep 7, but you know, I'm ready to rave, so. The continent. Yes, we staan hier met de enige echte headhunters op de continent. Hey Willem, het is alweer even geleden dat je op de continent bent geweest. Hoe vind je het om weer terug te zijn? Ja, ik weet niet eens wanneer dat was. Dat is echt lang geleden.
Ja, hoe vind ik om terug te zijn? Ik bedoel, super. Weet je, ik ben heel benieuwd. Ik heb geen idee wat ik kan verwachten eigenlijk, omdat dat zo lang geleden is. Ja, want hiervoor heb je al 6 keer hier eigenlijk gestaan. 6 keer? 6 keer, ja. Ik heb het opgezocht. Wat vond je van die 6 keer? Ja, nou, het was eigenlijk een soort van underdog feest. Omdat, ik bedoel, Q-Dance heeft natuurlijk echt hele grote feesten zoals Climax en Defcon. En alleen, ik vind, volgens mij, als ik het zo bekijk, is het in de afgelopen jaren nog veel vetter geworden. Dus ik ben echt gewoon heel benieuwd. Wat kunnen de bezoekers hier gaan verwachten? Waarvan gaat een oranje hart sneller kloppen, denk je, tijdens je set? Ja, je zegt het zo wel, hè? Kijk, weet je wat het is? Op dit soort feesten staan veel artiesten van wie ik normaal gesproken ook tracks draai. Dus dan moet je het als artiest echt hebben van je eigen muziek. Dus veel eigen muziek. Ik heb nog wat nieuw Project One materiaal. Gewoon vertrouwd Headhunter de sound. Nou, lekker, wij kunnen in ieder geval niet wachten. Hey, laatste vraag. Wat kunnen we nog meer van Headhunters verwachten dit jaar? Nou ja, ik heb sowieso al behoorlijk wat releases nog op de planning staan. Ik heb voordat de zomerdrukte begon nog best wel veel in de studio gezeten. Ik heb een part 2 voor Dragonborn gemaakt. Die was er al een tijdje, maar die is nu bijna af. En die komt ook nog dit jaar uit. Dus ja, en natuurlijk nog steeds bezig om Project One album af te maken met Wild Styles. Dus er komt een hoop muziek aan de komende tijd. Of the night. De Continent maakt zijn reputatie weer meer dan waar. Want we hebben hier 3 dagen lang genoten van de Island of Eternity en alles wat hier te vinden is. Nou, wij gaan weer terug naar Nederland, maar de bezoekers hier achter mij zullen het ongetwijfeld eens zijn met me. Want een weekendje de Continent moet je zeker een keertje meegemaakt hebben. Bedankt voor het kijken en tot volgend jaar. Later! The Continent.